Welcome to Viruskenner. My name is Valerie. What do you already know about viruses and the way they are transmitted? Of course, it's good to investigate this subject yourself, but there are many doctors and researchers who study viruses every day. So why not make use of their knowledge? In this video, our reporters will take a look into the wonderful world of scientific research, namely virology, the study of viruses. We weten dat virusinfecties voor een groot aantal doden zorgen in de wereld, vooral in tropische gebieden, zoals Suriname. Een virus is besmettelijk. Kun je ook overdragen aan iemand anders? Een virus is door een muskuut of zo. En die prik je. En dat is meestal in chikungunya of dengue. Als je het over virus hebt, dan denk ik aan HIV-virus, Zika-virus. Je hebt een heleboel, je hebt H1N1-virus. Infectious diseases or viruses are very inconvenient and can make us sick. When we contract a virus, we want to get rid of it as soon as possible, right? Our reporter Laura in Suriname will show us why and when research into viral diseases starts and how it works. Hallo Viruskenner, dit is Laura uit Paramaribo, Suriname. Dank je voor je vraag, Valerie. We gaan kijken hoe we deze in Suriname kunnen beantwoorden. Momenteel loopt er een onderzoek naar hersenvliesontsteking in Suriname. Dr. Baptista was hierbij betrokken. We gaan aan hem vragen hoe het onderzoek is begonnen. 2 jaar terug zagen we in Suriname een toename aan hersenvliesontstekingen, waarvan we dachten dat komt door een virus. Maar dat presenteerde zich anders dan wat we gewend waren. En toen is het idee ontstaan om dat allemaal toch wat beter te bekijken. En waarom denken jullie dat onderzoek naar virussen belangrijk kan zijn? Zodat mensen niet ziek worden van een virus bijvoorbeeld. Als het onderzocht wordt, dan kennen we de oorzaak ervan. En ja, mogelijk ook de methode om het te voorkomen en of het te genezen. Dus ja. We gaan meekijken met de onderzoekers hoe dat het nu in zijn werk gaat. One of the first steps is to collect samples from an infected person. In this specific case, the doctor collected saliva. Je bent zojuist bij de patiënt geweest. Wat heb je gedaan? We hebben eerst aan de patiënt gevraagd of ze mee wil doen aan de studie. We hebben de studie helemaal uitgelegd en daarna heeft de patiënt toestemming gegeven. Waarna we meteen materiaal hebben afgenomen. En dat gaan we nu naar het lab brengen, zodat we onderzoek kunnen doen. We zijn zojuist aangekomen op het lab en hier zullen de materialen verwerkt worden. Dit is materiaal van een patiënt en dat moet je accepteren als het mogelijke besmettelijk materiaal. After the material has been properly processed, the material in the test tubes will be frozen. In this way, researchers are able to collect multiple tubes with patient material, which after some time can be studied all at once. Furthermore, the frozen material can be transported to other places as well. For instance, some tubes will be transported to the Netherlands for further research. Wat zouden jullie andere mensen aanraden om virusinfecties te voorkomen? Wees voorzichtig waar je gaat of ja, wat je doet. Of, ja. Wees voorbereid, vooral als je op vakantie of zo gaat. Volg de berichten goed, want zo kan je ook de plekken vermijden. Gezond eten. Gezond eten is heel belangrijk. Ja. Onder een kamboe te slapen, elke nacht een beetje bijgaan in je kamer te spuiten of muggenkaas aan te maken. Door rommel op te ruimen, door in een schoon omgeving doen. Ja. Tegenwoordig hebben ze een injectie kunnen ontwikkelen, iets kunnen ontwikkelen om de Zika-virus te kunnen bestrijden. Maar daar zijn er nog steeds proeven. Waaraan je eigenlijk moet werken is dat het niet wordt overgedragen van mens tot mens. Dus preventie is heel belangrijk? Preventie is belangrijk, ja. Dus preventie is eigenlijk heel belangrijk, zeggen jullie? Ja, preventie. Ja, het begint allemaal bij preventie. Ja, dat ze zeggen, voorkomen is beter dan genezen, toch? Dus, Super, dank jullie wel. You are probably curious what will happen next to the tubes. They will be researched and give insights into the characteristics of different types of viruses. In the other videos, these important insights will be shared with you. Hope to see you again. Bye!